als ik bijvoorbeeld hier een maand geleden of anderhalf maand geleden had gezeten, dan had ik een poppenkastverhaal verteld. Ja, ik voelde me gewoon als kind anders en er niet bij horen. Dus ja, ik denk wel dat alles wat ik heb bereikt, dat dat op de fundering van gezien willen worden is. Ja, ik kijk dat ik het mezelf aan doe, prima, maar dat ik het ook mijn kind aan doe. Met Killer Body, die naam resoneerde niet meer met mij. Ik krijg opeens door dat ik gezien wil worden. Maar ik word toch gezien bij Vile Ouders. Ik vond het best wel een hele pijnlijke. En om daar nu achter te komen, of was je daar toen al? Nee, om daar nu achter te komen. Ik ben mezelf compleet kwijtgeraakt. Ben ik dan wel te vertrouwen? Hey, leuk dat je kijkt en of luistert naar Vibes Talk. We hopen met deze show te kunnen inspireren en wellicht iets bewust te kunnen maken. En vooral een positief oplaadstation te zijn in deze bijzondere tijd. Vind jij het nou te gek wat wij doen? Steun ons dan. Ga ervoor naar onze website www.univibes.nl. En word member en join de Univibes familie. En krijg in ruil toegang tot onze eigen community app. Plus heel veel gave kortingen en heel veel meer. En vergeet natuurlijk niet je te abonneren op dit kanaal. Te liken, te delen met al je vrienden en familie. Want ja, Faya, we hebben te maken met censuur, dames en heren. Het is echt waar. Dan ga ik naar mijn zeer bijzondere gast. En het is zo gaaf om even met jou hier zo te sparren. Je bent hier misschien nu een half uurtje, drie kwartier binnen. En je gaat meteen de diepte in. Je hebt zulke mooie gesprekken. Maar we gaan een heel gaaf gesprek tegemoet. Dat weet ik zeker. Dat voel ik nu al. Welkom, Faya Laurens. Ik heb heel erg nagedacht van, hoe ga ik je introduceren? Want je hebt al zoveel dingen gedaan. Je doet zoveel dingen. Ja. Powervrouw. Maar ook wat ik vooral wil zeggen, ik heb natuurlijk onderzoek gedaan voordat je hier op de bank komt. En dan luister ik een aantal podcasts. En ik heb zoveel ik vind het zo prachtig wat je aan het doen bent met je eigen reis. Mm. En dat je daar zo kwetsbaar in bent. Dat vind ik echt heel bemoedigend. Want ik kan me ook voorstellen dat het af en toe ook wel eens lastig voor je is. En misschien heb je er helemaal geen last van, maar ook als in, hoe ga je daarmee om, ook richting media, et cetera? Vind jij dat lastig? Of heb je dat soort dat stuk afgesloten? Dat jij, als jij iets deelt, ik zeg nu natuurlijk ook voorbij komen, patsboemden worden natuurlijk heel groot uitgemeten in de media. Laat ik het bij mijzelf houden. Ik vind dat nog wel eens heel erg lastig en kwetsbaar. Ja, mijn emotie zit echt super hoog. Ja, je mag het allemaal. Nee. Niet per se de allermakkelijkste periode in mijn leven. En toen jij mij natuurlijk vroeg, weet ik veel, maanden geleden voor die podcast, toen was alles nog roze geur en maneschijn. Ja, het leven. Ja. Als ik hier dan had gezeten, ik zat er net aan te denken, hè, als ik bijvoorbeeld hier een maand geleden of anderhalf maand geleden had gezeten, dan had ik een poppenkastverhaal verteld. Over mijn relatie. Want ik heb mezelf voor de gek gehouden daarin. Heel erg. En ik heb bij Jessie echt een poppenkastverhaal verteld over die relatie. Hoe is dat dan voor jou? En dat heb ik nu pas door, hè? Okay, want zeg maar, je bent zo goed in jezelf voor de gek houden. Tenminste, daar ben ik best wel goed in geworden, denk ik. Ik heb echt een overtuigingskracht, ook om naasten te overtuigen. Waardoor ik denk van, wie ben ik nou eigenlijk aan het overtuigen? Ben ik mezelf aan het overtuigen? Mm. Omdat ik zo graag wil. Dus nu zit ik hier, nu is de maand uit. En mijn emotie zit een beetje hoog. Mm-hmm. Logisch, hè, dat hebben. Ja. Bij en het heeft iedereen natuurlijk last van als je net weer eigenlijk uit een teleurstelling komt? Ja, maar ik ben, en dan moet je ook weer niet te streng zijn voor jezelf. Mm-hmm. Want dat is dan weer zelfafwijzing en dat is weer geen zelfliefde. Zo'n cirkeltje. Maar ik ben dan toch teleurgesteld in mezelf. Mm. Want zeg maar, mijn thema met mannen gaat altijd over vertrouwen. En als je het dan op jezelf betrekt en kijkt van waarom trek ik mannen aan die niet te vertrouwen zijn. Hmm. Want dat moet je bij jezelf gaan zoeken. Want je kan niet blijven wijzen naar de ander. Weet je? Dan komt. Als je het een terugkerend thema dus blijkbaar is. Ja, maar überhaupt. In alles
moet je naar jezelf kijken, vind ik. Mm. En dan denk ik, oké, wat is het dan in mij hè, dat dat steeds gebeurt? Je trekt iemand aan op je wond. Dus als mijn thema is mannen zijn niet te vertrouwen... omdat mijn vader er niet was en weet ik veel alles wat ze de jaren daarna heeft gestapeld, zeg maar. Trek ik op die wond iedere keer die man aan die niet te vertrouwen is. Mm-hmm. Maar hoe maak je die wond dan heel? En dan is de vraag, want als je dus zelf helemaal geheeld bent en whole bent... dan heb je dat natuurlijk niet meer. Dus daar ben ik dus over na aan het denken deze week. En dan denk ik, oké, ben ik dan wel te vertrouwen? Wauw. Ik denk het niet. Want ik ben de enige die verantwoordelijk is voor deze situatie. Ik ben de regisseur van mijn leven. Ik kies voor die man. Er is geen pistool op mijn hoofd gezet. Dit is allemaal te wijten aan mezelf. Zonder dat ik mezelf nu wil veroordelen. Maar dan denk ik, oké, dus als dit mijn wond is... ja, ik heb het allemaal uitgevonden en mijn vader... en dit is allemaal opgelost met alle traumatherapie die ik heb gedaan. Dus, maar het is dus nog steeds een open wond. Wat is dat dan? En toen bedacht ik me, ja, ik ben zelf niet te vertrouwen, want... ik ben ook niet eerlijk naar mezelf geweest. Ik wist de rode vlaggen, ik wist de verhalen... en toch ben ik erin gegaan, meegegaan... omdat ik ergens weer wilde redden... omdat ik ook weer gezien wilde worden... en de reddende engel weer wilde zijn. Mm. En dan dacht ik bewust... nee, dat doe ik nu allemaal niet, want daar heb ik aan gewerkt. Maar onbewust heb ik het eigenlijk nog steeds gedaan. Dus ik verloochen mezelf. Mm. Dus ik denk dat de oplossing echt zit... in mezelf weer te gaan vertrouwen... en dat stukje te helen bij mezelf. En dat begint bij dus eerlijk zijn tegen jezelf. Die mannen, die noem ik maar nu even in collectief allemaal... die er afgelopen 10 jaar zijn geweest... die hebben zich echt gewoon gepresenteerd zoals ze waren. Het is niet dat hun... Ik heb ze gezien, laat ik het zo zeggen. In het begin heb ik ze gezien. Mm-hmm. Mijn lichaam... Maar zien als in potentie of zien op dat moment? Ja, op dat moment. Maar dat wilde ik niet zien. Dus ik maakte er wat anders van. Mm. Dus ik had er allemaal een prinsessenverhaal aan geplakt, zeg maar. Wat niet de realiteit was. Mm-hmm. Want als hij dit en als hij die therapie en als hij dat... en als dan wordt hij dat. En dat is leuk. Maar nu ben je eigenlijk nog niet leuk. Dus je wijst eigenlijk iemand ook continu af. Waardoor iemand weer onzeker wordt... en weer bevestiging buiten de deur gaat zoeken. Snap waar, je dus? Waar word je dan waar word je dan verliefd op? Op de potentie. Ja. Maar ik word ook verliefd. Nou, verliefd. Ik weet ook niet eens of dat echt is gebeurd. Als ik heel eerlijk nu ben. Naar mezelf. Het zijn een paar dingen. Het zijn ergens bij willen horen. Ook een keer gewoon ergens bij willen horen. Want dat is ook een thema uit mijn jeugd. Ik ben de enige van een Antilliaanse vader. En ik ben dyslectisch. Dus op school hoorde ik er niet bij. Dus in mijn gezin voelde ik er niet bij horen. Dus dat is ook een heel groot thema. Dus je wil ook een keer iemands vrouw zijn. Dus je wil, wij mensen, ja, ons bestaansrecht wordt gevormd door de ander. We zijn zoogdieren. Dus het is ook heel normaal dat je ergens bij wil horen. Dus je hebt en je wil ergens bij horen. En denk, ik ben iemand zijn vrouw, ik hoor ergens bij. Dan heb ik het dus nodig om gezien te worden nog steeds. En hoe word ik gezien? Door andere mensen te helpen. Het heeft niks met de ander te maken, maar alleen mijn eigen belang. Het is allemaal eigen agenda. Want die ander help ik niet, want die wil me niet geholpen worden. En dat gaat ook, het gaat mij niks aan, weet je. Iedereen heeft zijn eigen momentum en die moet dat zelf uitzoeken. Dus dan heb wie ben jij om inderdaad... Dus ik ben en ik ben bezig om dat ik zelf ergens bij wil horen. En ik heb het nodig om gezien te worden, want ik zie kennelijk mezelf nog niet goed genoeg. Snap je? En dan trek ik mannen die niet te vertrouwen zijn, omdat ik mezelf ook niet vertrouw. Omdat ik niet te vertrouwen ben. Want mijn lichaam, en dat was heel specifiek in deze afgelopen relatie, blokkeerde aan alles. Hm. En ik ben gecoacht door Els van Stijn in systemisch werk. Dus die signalen kwamen ook al? Heel heftig. Mijn lichaam, ik heb dat nog nooit meegemaakt, dat mijn lichaam zo zuiver reageerde. Dus wow. Je hoofd kan je alles vertellen. Je hoofd kan verhalen verzinnen, argumenten. Maar je lichaam liegt niet. Wat gebeurde er? Ik blokkeerde. Dus hij mocht mij dan ook niet aanraken. Mm. Maar ik ging het dan bespreken. Ik zeg, ik weet niet wat ik voel, maar ik blokkeer. Achteraf heeft mijn lichaam van alles gevoeld wat er natuurlijk niet helemaal klopte. Mm. Maar ik kon er geen vinger op leggen. En ik ben toen naar Els gegaan. Ik had een laatste coachingsessie. En toen vertelde ik het aan haar dat ik er EMDR op wilde doen. Want ik dacht, misschien zit hij in mijn allergie. Zij zei, EMDR? Fai, dit is jouw lichaam. Wow. Wat jouw signalen geeft. Omdat jij op de juiste plek in de fontein staat.
Snap je? En dan moet je niet weg EMDR'en, want dit is waar we aan hebben gewerkt. Precies. Eigenlijk als een soort van, ja, maar dit zijn dus al jouw dingen dus waar je doorheen gaat gaan om contact te maken met jezelf. Met en mezelf zijn gewoon... Zo. En ik kon er ook geen vinger op leggen, dus het was zo irritant. Dus eigenlijk zat je alsnog in die illusie die eigenlijk... Je lichaam gaf al die signalen, ja. Maar je wilde misschien nog niet bij met je hoofd. Nee, ik dacht, nee, je hebt gekozen, je gaat hier gewoon doorheen. Wow. Maar ja, dan zaten we weer. Dan zei ik, ja, mijn lichaam blokkeert, ik weet niet wat het is. Maar dat is ook heel kut voor hem. Ja. Snap je? Want hij dacht ook, wat is het vandaag? Wat is het morgen? Hoe staat ze op? En ik werd er ook gek van. Want ik denk, wat is die fucking blokkade, weet je wel, in mijn lijf? Ik heb echt wel eens gevoeld dat als hij me aanraakte, dat ik echt dacht... Zo, weet je wel. En ik snapte het gewoon niet. Ik snapte het niet. En je snapt het nu wel? Ja, ik snap het nu wel. Ik ben ook Inspector Gadget. Ik ben natuurlijk helemaal diep gegaan om alles uit te zoeken. Zonder naar hem te wijzen. Want ik wil absoluut niet met de vinger naar hem wijzen. Want dat maakt mij weer een slachtoffer. En ik ben geen slachtoffer. En ik wil ook geen slachtoffer zijn. Want ik ben de regisseur van mijn leven. Dit is helemaal aan mij te wijten. En wat van de ander is, is van de ander. Hè? Wat hij heeft uitgesproken, moet hij mee slapen, moet hij mee leven, is zijn ding. Daar heb ik niks mee te maken. Is ook niet aan mij om daar verder iets van te vinden. Maar voor mezelf moet ik dan wel denken... Tot hoever wil je gaan om iemand te redden? Tot hoever wil je gaan? Nee, het stopt hier. Dit is mijn grens. En ik had deze relatie echt nog nodig. Ja? Ja, want nu denk ik, oké... Want wel, ik vind het interessant inderdaad. Je zegt, oké, ik had deze relatie nog nodig. Waarvoor had je deze relatie nog nodig? Om te zien dat die thema's dus nog niet door alle therapieën die ik heb gedaan... Nee. En de plantmedicijnen, omdat ik ze zelf hier moet oplossen. Maar dit lijkt mij best ook wel even een harde klap als in, oké, dat je al zo lang bezig bent. Ja, dus ik dacht het nu. Ik heb het. Deze man is het, want nu heb ik het allemaal al gedaan. Ja. En ik heb het. Maar weet je wat het is? Is dat ook een mindfuck? Ja. Dat je dacht, maar omdat ik dit al gedaan heb. Nee, omdat je weet. Dus zeg maar, je weet waar die pijn vandaan komt van die vader die je niet hebt gezien. Je weet wat het allemaal is, maar dan moet je er nog wat mee doen. Dus die therapie hebben mij, natuurlijk EMDR-therapie heeft zeker wel de scherpe kantjes eraf gehaald van trauma's en triggers. Maar wat je allemaal in therapie niet leert, is dat je jezelf moet gaan zien. Jezelf heel moet gaan maken. Dat kan geen EMDR, dat kan niks. Je kan alleen maar dat zelf doen. En dan zeg je, ja, zelfliefde is dan nu helemaal een hype en zo. Ja, maar wat is dan zelfliefde? Wat moet ik dan doen? Geen rode vlaggen negeren. Als je lichaam je aanwijzingen geeft, echt even erop mediteren en het niet weg willen EMDR'en. Maar vooral ook niet jezelf zo streng voor jezelf zijn en jezelf afwijzen de hele tijd. We doen dat de hele tijd. Hè? Bijvoorbeeld, dan ben ik gisteren 5000 woorden aan het schrijven in mijn boek. En dan denk ik, oh shit, ik moet wel echt nog stofzuigen. En ik moet wel ook nog nu die paardenpoep scheppen. En moet. En dat is al allemaal afwijzing. Niet lief voor jezelf zijn, niet zacht voor jezelf zijn. Dus meer van het mag. Het mag ook morgen. Het is oké. Dat soort dingen, snap je? En dat gat bij mij met die ergens bij willen horen... wat wel heel... Dat zit in ons allemaal, mensen willen ergens bij horen. Maar bij mij zit dat dan misschien nog wat dieper... omdat ik dan in mijn jeugd er niet bij hoorde, voor mijn gevoel. Ik mag bij mezelf gaan horen, snap je? Dus dat zijn dingen die ik zelf moet gaan vullen. En Is het ook, vorig jaar had ik gezegd, ja, ik ga een jaar alleen blijven. Want ik dacht dat dat de oplossing was, hè? Een jaar alleen blijven. Nou, toen kwam hij binnen een half jaar. En nu zeg ik dat niet meer, ik ga een jaar alleen blijven. Nu zeg ik, ik wil eerst heel worden. Mooi. En ik weet niet hoe lang dat duurt. Maar ik ga niet meer ergens aan beginnen, zolang ik niet heel ben. Dat ga ik echt niet doen. Nee. Nee. Want dan ga ik dit nog een keer meemaken en nog een keer meemaken en nog een keer meemaken. Kan dat dan ook inderdaad zo zijn dat je dus een hele flinke poos alleen kan zijn? En dat het oké is, maar dat vond ik dus heel spannend. Want ik ben 42 en straks blijf ik alleen achter. En weet ik veel wat voor verhalen daar weer... Maar ja, liever alleen als in zo'n verhaal zitten. Weet je, dat je... Ja, ik vind... Het is wel echt belangrijk dat je iemand 100% kan vertrouwen. En ook in dit geval ook mezelf. In de juiste keuze te maken. Is het ook helemaal dus trouw gaan zijn aan jezelf? Ja. Want dat is het. Ik ben dus niet trouw aan mezelf. En daardoor trek ik mensen aan
die mij hetzelfde geven als dat ik mezelf geef. Mm-hmm. Het zijn uiteindelijk spiegels, hè? En als jij zelf niet heel bent, dan kan je ook niet iemand aantrekken die niet heel, die heel is. Mm-hmm. Zo werkt dat gewoon niet. Hoe werkt het dan in jouw optiek? En ik denk wel dat je samen kan groeien. Ja. Ik denk wel als de wil er is, de wil is om het echt allebei aan te kijken, hè? Ja. Dat je wel ook samen heel kan worden, tegelijkertijd, in je eigen proces. Ja, maar dan heb je dus wel twee partijen nodig. Ja, die het echt willen aangaan. Die niet gewoon zeggen van, ik ga in therapie en ik doe het. Nee, je moet ook eerlijk zijn tegen je therapeut. Ja. Ja. En tegen jezelf. Ja, vooral dat. En gewoon echt durven door die modderpoel te gaan. En als je dat dan kan je er wel samen uitkomen. En dat is ook iets moois. Heb je dit ook geprobeerd? In relatie dat jullie allebei hiernaar wilden kijken? Ja. Wel, ja. Maar dat is toch niet helemaal gegaan zoals je had gehoopt? Nee, en ik wil ook niet te veel over hem zeggen, want dat is ook van hem. Maar nee, we hebben het wel geprobeerd. En het was niet een makkelijke relatie daardoor. Want we zaten allebei in ons eigen proces. Ja. Nee, ja, en het is gewoon heel verdrietig. En als ik dan zeg maar... ik ben dan natuurlijk ook onze eerste gesprekken gaan teruglezen. En dat is heel confronterend. Want daarin zei ik ook gewoon al na 1,5 maand, ik hou van je. En dan denk ik, je houdt nu pas van die gast, weet je. Want dat liefde is er nog steeds. Maar ik zei, waarom zei ik dat in vredesnaam? Hij zei het tegen mij, ging ik het terugzeggen. Maar hoezo? Hoezo deed je dat? Wilde je gezien worden? Wilde je dat hij jou leuk vond? Wat was dat? Waarom zei ik die dingen die ik eigenlijk helemaal niet voelde, weet je wel? Dus ik hield mezelf al in het begin helemaal voor de gek. Terwijl ik dacht dat ik het al helemaal het leven had uitgespeeld, weet je wel. En ik lees die berichten terug. En ik dacht echt, jij was net zo gek als hem. Weet je wel, om het maar te willen. En dit is het. En samen. Maar ik vind het wel bizar. Ik luister naar je verhaal. En ik vind het zo mooi en zo kwetsbaar. Ondertussen maak je ook een podcast over onderzoekje de liefde. Mm-hmm. Weet je wel, ben je met allemaal dingen bezig. Maar alsnog, om het zo maar te zeggen, trap je erin. Ja, hou je jezelf dus ieder gek. Ja. Ik heb mezelf compleet verloochend. Ja. Compleet. Dus je kwam terwijl je door allemaal shit bent heen gegaan. Hè, maar dat proces had ik ook alleen moeten afmaken. Want ik zit er nog middenin. Ja. En dan laat ik me toch verleiden. Maar weet je hoe dat ook weer kwam? Ja. Ik was op zich echt best wel... Je was lekker bezig. Ik was lekker bezig. Er was een moment dat ik in de tuin stond, vergeet ik nooit meer, met mijn paarden. En dat ik dacht, ik ben helemaal alleen. Ik ben niet met aandacht van mannen bezig. Ik ben niet uit aan het gaan. Mijn ego hoeft niet gestreeld. En ik snap wat mijn moeder bedoelt nu. Dat je alleen ook gewoon heel gelukkig kan zijn. Op dat punt zat ik toen hij zei, kan je me helpen? Hij vroeg, kan je me helpen? En was dat de trigger? Ja, kan je me helpen? Maar kun je dat uitleggen, wat dan die trigger was? Nou, dat is dus weer dat, ik kan iemand helpen. Ik mag er zijn. Dat is jou. Ja, ik dacht dat ik die reddersyndroom al had opgelost. En die heb ik echt wel voor een groot gedeelte opgelost. Want vroeger was ik iedereen aan het helpen. En weet je wel, dat doe ik echt niet meer. Maar als iemand je dan... Hij stuurde mij dan een voice memo van 1,5 minuut of zo. Dat hij er helemaal doorheen zat. En hij kent mij, we kenden elkaar. Dus hij dacht, kan je mij helpen met je netwerk? En ik kom meteen naar je toe. Zal ik naar je toe komen? Je gaat de reis naar binnen maken? Wat mooi. Wat dit. Ik werd gewoon... En ergens denk ik dat hij ook heel sensitief is om te weten wat hij tegen mij moest zeggen. Niet bewust. Nee. Om mij... Weet je? Ja, ik snap hem. Het is misschien wel goed om te, ook even te ontleden voor de kijkers en luisteraars. Dus eigenlijk om het even... Jij en ik zie het ook, dat de relaties eigenlijk... als daar nog open wonden liggen in jezelf... zijn het eigenlijk spiegels die je aantrekt... om uiteindelijk weer die wonden aan te moeten kijken... Ja. Om daar doorheen te gaan. Ja. Dus en hij was eigenlijk weer... Er zat nog een enorme open wond. Ja. En dan hij onbewust. Maar hoe denk jij dat het energetisch werkt? Dat we elkaar hebben uitgekozen. Kijk, daarom kan ik ook met liefde naar deze situatie kijken. En met liefde naar mijn vijanden die ik niet heb. Maar ik geloof heel erg dat wij boven, of boven, beneden... in ieder geval de mensen die we niet met deze ogen, deze zintuigen kunnen waarnemen... Ja. Een dimensie waar het leven niet ophoudt, dat je afspreekt met elkaar en dat je dan soulmates bent daar,
zielenvrienden, gewoon net zoals wij vrienden zijn, zeg maar. Dat je afspreekt met elkaar. Nou, ik heb deze les nog te leren. Deze thema's nog aan. Zullen we dan elkaar lekker gaan daar beneden gaan helpen met dit thema? En dat je dus straks ben je weer helemaal gelukkig daarboven en vind je elkaar weer helemaal lief. Ah, je was wel echt een klootzak, van tering. Jezus, ik loop jank in bed, weet je wel zo. Dus dat geloof ik wel. Mm-hmm. Ik geloof wel dat wij zielen soulmate zijn. Maar soulmate betekent niet dat je hier een liefdesrelatie moet hebben. Soulmate betekent gewoon dat je elkaar kent. En dat je met elkaar thema's aangaat in dit leven. Om weer te groeien. Ja. Om dualiteit te leren kennen. Kijk, zonder. En wat is dan het einddoel dan, Faya, in jouw optiek? Nou, ik denk dat daar alleen maar licht en liefde is. Tenminste, maar in dit, als in hier? Het einddoel is dat je leert wat dualiteit is. Dus zonder slecht heb je geen goed. Zonder vies heb je geen lekker. En als je daar alleen maar in licht en liefde zit, dan weet je dus helemaal niet hoe het voelt om je ook naar en verdrietig te voelen, zeg maar. Mm-hmm. Dus dat is denk ik wat we hier uit te zoeken hebben. En daarmee groeien weer. En ik geloof dat je slachtoffer bent. Ik geloof dat je dader bent. En dat je moordenaar bent. Dat je vermoord wordt. Ik geloof dat je al die rollen een keer te spelen hebt. Dat geloof ik. Ik weet het niet meer. Nee, het is een soort. Precies. Het is maar ik denk het wel dat het zo werkt. Ik denk het wel. Het voelt bij mij dat het zo werkt. Ik weet het nog niet precies. Maar. En dan heb je denk ik ook nog een dimensie. Waar overledenen soms in blijven hangen. Omdat ze denken dat er hier nog iets niet is afgerond. Of dat ze plotsklaps zijn overleden. Of ze hebben iets heel naars gedaan. En durven niet naar het licht te gaan. Omdat ze daar dan bang zijn dat ze gestraft worden. Maar ik geloof niet dat daar een oordeel is boven. Mm. Dus die blijven een beetje hier hangen. Dat noemen ze toch ook wel dualen of zo. En daar heb ik ook wel eens last echt van gehad. Of last wil ik niet zeggen. Maar ik heb wel heel veel over iemand gedroomd die overleden is. En de afgelopen maanden steeds meer. En die ging ook vertellen dat ik weg moest bij deze man. Oké, wauw. En die ging dan zeggen tegen mij, sorry schat, maar met hem ga je echt de oorlog niet winnen. Dat soort dingen. Hele heldere dromen dan. Ja, hij stond dan in mijn slaapkamer. En dat ik echt dacht, stond hij daar nou of was ik nou aan het dromen? Zo, weet je wel. Maar dat hoort niet, want als jij in licht en liefde bent, ga je niet oordelen over iemands relatie. Want wij hebben deze relaties hier uit te werken. Dus eigenlijk, als je dus dood bent, kan je niet meer dat soort. Dan mag je niet oordelen. Je mag kijken en je naasten beschermen, maar je kan. Dus er klopte iets niet in dat verhaal. Dus ik ben dat wel gaan uitzoeken. En toen bleek dus dat hij inderdaad niet naar het licht was gegaan. Dus toen hebben wij, 3 weken geleden, ben ik naar een sjamaan gegaan. En heb ik hem naar het licht begeleid. En ik heb niet meer over hem gedroomd. Maar hij was heel aanwezig. Maar wat er ook gebeurde dus. En misschien had hij wel gelijk. In die overgangsfase waar je dus nog wel kan oordelen. En waar je dus wel nog boos kan zijn. En waar je nog wel jaloezie kan voelen. Vond hij er wat van deze relatie. Maar in die andere fase niet meer, zeg maar. Mm-hmm. Maar hij had ook heel veel invloed daarop. Want bijvoorbeeld dan had ik over hem gedroomd. En dan 's ochtends werd ik heel boos op mijn relatie. En dan kon ik het niet helemaal plaatsen. Maar kun je dan, maar was het, kan het ook zo zijn dat het gewoon ook gewoon jouw onderbewuste was? Ja, dat kan ook. Je weet het niet, hè? Iets wilde duidelijk maken. Ja, tuurlijk. En je weet het niet. Knock. Ja, je weet niet. Ja, en die ik dan een vorm aangeef van iemand die ik kent, zou kunnen. Ja, goed. Dat kan, hè? Ja, je weet het niet. Kijk, die sjamaan die zag hem meteen. Het was wel heel bijzonder, want hij ging mij ook helen. En toen op een gegeven moment moest ik heel hard huilen. En ik wist niet waarom, eigenlijk. En die sjamaan begon op zijn trommel te slaan. En toen zei hij, dat moment dat jij huilde, toen nam hij afscheid van je. Toen ging hij, eigenlijk. Hij was ook klaar om te gaan. Hij was ook blij. Ik heb niet meer over hem gedroomd. Ja, het is nu 3 weken geleden, maar ik droomde echt heel veel over hem. Hey, als ik zo naar jouw verhaal luister, dan vind ik zo mooi hoe open jij bent en kwetsbaar je bent. Maar ik zit ook, maar dit is iets van mij, hè? Ik zit ondertussen ook na te denken van, heb je helemaal geen last ook wat mensen dan bijvoorbeeld van jouw openheid kunnen vinden van zo'n gesprek wat je nu hebt? Nou, ik heb in principe geen last van wat mensen van mij vinden, tenzij ik er zelf wat van vind. Dus zeg maar, als ik word geraakt door iets
een negatief iets wat over mij wordt verteld of een mening, dan komt dat vaak omdat ik dat van binnen eigenlijk ook zo voel. Mm. Dus bijvoorbeeld... Dus bijvoorbeeld, nee, voor, dit. Ja, ja. Ik heb Patrick in huis genomen. Ik heb hem bij mijn zoon gelaten. Vind ik heel erg. Ja? Ja. Waarom? Omdat hij ook afscheid moet nemen, snap je? Ik kijk dat ik het mezelf aandoe, prima. Maar dat ik het ook mijn kind aandoe. En mijn kind heeft geen vader, snap je? Dus er komt een mannelijke rol in huis. Voor de allereerste keer neem ik iemand in mijn huis. En dan gebeurt er dit. En dat is zoiets naars. En daar voel ik me dan heel erg schuldig nu over, snap je? En dan denk ik, ja, als iemand nu zou zeggen onder me komt... oh, heeft ze weer de volgende bij de kinderen gelaten? Ja, dat doet pijn. Omdat ik die mening deel. Maar als iemand tegen mij zegt... wat is zij dik en lelijk, of zo? Of, dat zou ik ook gek vinden. Nee, of weet ik veel, oude taart. Of weet ik veel wat ze zeggen, of ze kan niks, of wat denkt zij. Dat interesseert me niet. Ik ben daar helemaal niet mee bezig. Ik probeer ook nooit te focussen op... Wat anderen van mij zeggen. Maar kijk, op mijn social media kanalen is niemand negatief. Nee. Kijk, negatieve mensen zitten vaak op shownieuws. En dat ga ik gewoon niet lezen. Ik ga niet al die comments zitten lezen. Nee. Dat kan ik wel invullen, ja, dat, wat daar staat. Ik heb dat mijn moeder op een gegeven moment ook echt afgeraden. Je die moet die dat gewoon... ging dat echt doen. Ja, dat moet je gewoon echt nooit doen. Nee. Dus je gaat jezelf niet kwellen. Want ja, als je dat leest, ga je er heus wel ook een beetje wat van voelen. Maar wat ik belangrijk vind, en dat denk ik ook, mensen zeggen altijd, ja, wat vind je ervan wat mensen vinden? Kijk, als je bekende Nederlander bent, dan zijn er mensen, en niet alleen bij bekende Nederlanders, bij iedereen is dat zo, mensen die je mogen en mensen die je niet mogen. Ik mag toch ook niet iedereen, of laat ik zeggen, ik ben toch ook niet iedereens vriend. En ik blijf weg bij de mensen die ik niet leuk vind. Ik voel niet de noodzaak om te zeggen, ik vind jou niet leuk. Mm-hmm. Je besteedt er gewoon geen aandacht aan. En als je bekend bent, zijn er ook mensen die je wel leuk vinden en zijn mensen die je niet leuk vinden. Mm-hmm. Maar, nou, prima, maar, toch? Maar als in de zin van de reis die jij nu ook maakt, zeg maar, jouw bewustzijn, ben je er ook wel mensen verloren? Doorverloren ook? Nee. Wow, mooi. Alleen maar mensen bijgekomen? Nee, ook niet. Ik laat niet zo snel mensen toe. Nee? Goh. Nee. Nee, ik heb echt vriendinnen al 20 jaar, zeg maar. Wauw, en daar kun je ook dit wel alles ook mee delen? Ja. Wauw. Ja. Die zijn misschien iets minder spiritueel, maar dat is ook goed. Mm-hmm. Snap je? Maar geen oordeel? Nee. We hebben ook geen oordeel over elkaar. En daar heb ik 2 spirituele vriendinnen ook. Ja, en dat is prima. En ik heb ook een vriendin dat ik laatst zat te huilen. Dat ze zegt, vaai, kappen nou. Van huilen word je echt lelijk. Je gaat niet huilen om een vent, zegt ze dan. En daar kan ik dan ook om lachen. Want ja, ik denk, je moet er voelen, je moet huilen. En ze zegt, ga je nou echt huilen? Nee, schat, daar word je echt heel lelijk van. Ophouden, we gaan gewoon uit eten, weet je. En die, ja, heb ik ook. En dat is ook prima. En die prima. Heb je af en toe ook nodig. Gewoon. Ja, weet je wel. Ja. Dat is ook goed. Ja, ja, nee, maar dat is heerlijk. Dus ja, ik heb een paar vriendinnen, echt op 8 of zo. En dat is prima, daar ben ik helemaal blij mee. En eigenlijk soms komt er dan wel eens iemand bij of zo, maar dat is het dan toch ook weer niet. Nee, nee, dan denk ik nee. Dan zit weer een dubbele agenda of iets. Nee, ik heb ook al verder niemand nodig. Ik heb het al druk genoeg met mijn leven. Ja, je bent ontzettend druk met al je business en gaan we het straks ook nog over hebben. Wauw. Ik vind het gewoon wel heel... Ik ben wel benieuwd, want ik zat dus naar je podcast te luisteren... ook over de conclusie die je had gemaakt over de onderzoek die je had gedaan naar liefde. En dat, maar ook dat je natuurlijk best wel heel veel... je bent plantmedicijnen, wat eigenlijk, misschien komen we daar straks ook nog wel op... wat ik ook ontzettend bijzonder vind, wat echt een tool kan zijn... om je inzichten te geven. Hè? Al je reis, maar alsnog kom je dus dit soort thema's weer tegen. Dus wat is dan zeg maar in de fase waar je nu zit... En met alles wat je gedaan hebt, wat is uiteindelijk jouw conclusie? Nou, dat je lichaam niet liegt en dat je intuïtie niet liegt. Mm-hmm. En dat als je niet... dat je daarna moet... Ja, en als je niet naar je intuïtie luistert en je met je hoofd verhalen gaat vertellen... lijstjes gaat doen, afvinken, weet ik het allemaal, ego... dan word je gewoon gestraft. En kijk, ik doe dan paardencoaching, hè. Ik heb nu de opleiding paardencoach. En dus ik gebruik dat ook bij mezelf... Dus wat doe je dan bij paardencoach? Misschien toch even goed voor de mensen thuis ook? Nou, ik doe de opleiding paardencoach. In oktober studeer ik af, zeg maar. En een paard, wat je in therapie kan leren... wat een therapeutje kan vertellen, is er niets bij. Want zeg maar, een therapeut... Kijk, door
zijn filter, ten eerste. Gaat ook dingen invullen. En heeft het ook niet altijd goed, zeg maar. Plus, je kan ook liegen tegen je therapeut. Maar tegen de paarden kan je niet liegen. En de paarden hebben geen filter. Dus de paarden zijn in het hier en nu en die reageren echt op wat er speelt. Niet wat jij zegt dat er speelt, maar wat daaronder zit. Wow. Dus er komt iemand die zegt, ja, ik kom niet in beweging en ik maak mijn werk niet af. En als ik iets begin, dan stop ik ermee. Dat denkt hij dat het thema is. Maar dat paard reageert zo heftig op haar dat ik denk, nou, er is hier iets heel anders aan de hand. En ik ben alleen faciliterend, ik vul niet in. En dat is ook heel belangrijk dat je niet invult, want dan sta je dus niet meer open voor de vraag onder de vraag, zeg maar. En ik moet de veiligheid dan waarborgen en ik kan af en toe een vraag stellen. Maar er gebeurde zoveel heftigheid. Maar ik heb dan twee paarden die heel erg heftig reageren. Dus heel direct. Je hebt paarden die... Wat doe je dan met nou, ik laat haar contact maken met haar thema eerst en dan met het paard. En je moet het zo zien, ik heb twee paarden die zijn echt knuffels. En daar kan je heel de dag mee kroelen en dingen. Maar als jij met een leugen daar de bak in komt, dan krijg je gewoon een schop voor je kont. Wauw. En oren in de nek en dan rent hij achter je aan. En hij schopt met zijn voorbeen. Want dat zie je. Oh, hoe, ja, daar sta ik bij. Daar zit ik tussen. Want maar ik ben maar wel je voelt dus meteen ook, oké, dat thema wat jij hier aankaart, daar zit hij zonder. Ja. Ja. Maar dat is niet aan mij, dat hoef ik ook niet uit te vragen. Want het gaat om de ervaring met het paard. Ik ben niet de psycholoog, ik ben wel coach dan. Maar dat is mijn collega. Dat paard is mijn collega. En dat is dus zo mooi, omdat dat paard liegt niet. En dat paard ziet ook jouw leugens, snap je? Dus die kijkt niet eens naar jouw leugens. Die kijkt naar wat is hier echt aan de hand, zeg maar. Hoe was het voor jou voor de eerste keer dat je het zelf meemaakte? Nou, ik heb dus... En ik heb mijn hele leven paard gereden en zo. En ik dacht, ja, hoe gaat dat paard nou antwoord geven op mijn vraag? Weet je wel, zo eerst. Ja. En dat is 4 jaar geleden, denk ik nu ongeveer. En de vraag was waarom ik altijd mensen help, gevraagd en ongevraagd. Dat was mijn vraag. En toen stapte ik in de bak. Toen moest ik meteen huilen. Ja, ik moest huilen omdat hij daar klaar stond om mij te helpen. Want ik help natuurlijk altijd andere mensen. Maar ik kon helemaal geen hulp ontvangen. Ik kon helemaal niet ontvangen. En daar stond hij. En ik voelde zo erg dat hij daar voor mij stond. Dat ik dat zo emotioneel daarvan werd. Dus daar begon het al mee. Je kreeg eigenlijk meteen die spiegel. Ja, ik werd geholpen door. Hij stond daar echt voor mij. En toen kwam eigenlijk zo... Ik vergeet het nooit meer, een soort van... Ik denk via mijn chakra of zo. Ik kwam zo binnen, je wil gezien worden. Dus ik zeg tegen die coach, nou, ik weet het niet hoor, maar ik krijg opeens door dat ik gezien wil worden. Maar ik word toch gezien bij Vile Ouders. Huh? Ja, sorry, ik ben het er niet helemaal mee eens. Weet je wel. Het was ook echt binnen 5 minuten, hè. Maar het kwam zo vloep. En ik dacht nog, gezien worden? Nou ja, ik help toch ook gewoon mensen omdat ik boeken schrijf en zo. En toen, die 3 jaren daarna, is dat dus helemaal gevallen. Dat die boeken, dat huis, die carrière, dat goede tijden, is allemaal omdat ik gezien wilde worden. Omdat mijn vader me niet zag. Omdat ik niet werd gezien als kind. Herkenbaar. Kijk mij. En die dag daarna had ik ayahuasca gedaan. En toen liet moeder ayahuasca mij dus zien wat ik dus de hele dag deed. Dus die liet mij zien van, hey, heb je pijn in je rug? Oh, ik heb wel een chiropractor. Oh, dan kan je daar kopen. Dus ik was niet eens in grote lijn. Ik was de hele dag voor iedereen oplossingen aan het verzinnen. Dat, voor hun. Dat krijg je in van ayahuasca de dag. Tijdens je reis. En toen dacht ik echt aan het einde, jezus, wat ben ik een bemoeial. Ik kreeg zo'n spiegel. En opeens schaamde ik me zo erg. Ik dacht, wow, ik heb me met iedereens leven bemoeid. Ik heb allemaal ongevraagd advies gegeven. Ik ben de hele dag aan het zenden. Dus dat was zo'n eye-opener. En toen Hoe was dat moment? Was dat echt zo'n soort kaboom? Ja, ik schaamde me. Echt. Ja? Ik schaamde me echt. Want die moeder ayahuasca, die is gewoon genadeloos. Die liet mij zo erg zien dat ik het de hele dag door... vanaf dat ik opstond tot naar bed ga aan het doen was. En dat paard liet ook zien, want dat had ik daarna nog... Want hij was heel heftig ook bij mij, dat paard... Want zij zegt al, ja, je moet contact maken op je eigen manier. En ik stak mijn hand uit, ongevraagd. Snap je? Mm-hmm. En toen deed hij zo, met die oren in zijn nek. En toen ben ik een stapje terug gaan doen.
En toen kwam hij naar me toe. En toen dacht ik, oh ja, ik moet een stapje terug doen. Want ik geloof wel dat het mijn missie hier op aarde is om mensen te helpen. Maar niet vanuit mijn eigen agenda. En dat was ik wel aan het doen. Wow. Dus als je echt mensen wil helpen, dan moet je intenties wel zuiver zijn. Ja. En niet om jezelf gezien te voelen of op te vullen. Of weet je wel. Dus je kan niet mensen helpen als je je eigen shit nog niet hebt opgelost. Dus de afgelopen 3 jaar ben ik daarmee bezig geweest. En nu dacht ik dus dat het opgelost was. Ja. Maar er zat nog iets. Het was nog niet helemaal opgelost. Dat neemt niet weg dat ik het super fijn vind om mensen te helpen. En ik heb dan voor die opleiding oefensessies gedaan. Paardencoaching, je zoveel. Het is zo mooi. Wauw. Het is zo mooi. Kijk, en ik ga het een keer doen. Je mag langskomen. Ja. Ik heb dan had 350 aanmeldingen toen ik vroeg van wie wil er bij mij. En ik heb daar random mensen uitgekozen. En die kwamen wel met hele heftige thema's. En normaal gesproken zou je denken, dit is meer voor therapie, hè? Want coaching is geen therapie. Coaching is gewoon, je krijgt een inzicht en daar moet je dan zelf nog weer wat mee doen. Maar ik had dus gisteren super mooi berichtje gehad van iemand die bulimia al 20 jaar heeft. Stiekem. Dus dat paard accepteerde dat ook echt niet. Want zij was niet eerlijk. En dat was voor haar heel confronterend. Hoe die reageerde op haar. En toen heb ik nog een tweede keer met haar gezeten. Toen hebben we NLP gedaan. Want ik heb een NLP-opleiding gedaan. En dan kan je, zeg maar, submodaliteiten omzetten. Dus ja, daar hebben we nog. En voice dialogue. Dus ik heb gekeken naar welke stem van jou wil nou heel veel eten. En welke stem is zo streng. Hè? Want zij dacht dat het de stem was. Zij dacht dat die kotsende stem, zeg maar, die wil eten en kotsen, dat het probleem was. Maar we zijn erachter gekomen in dat gesprek dat er 2 verschillende zijn, want die wil eten, die gunt haar gewoon af en toe iets lekkers te eten. En die wil kotsen, dat is die strenge stem, want die zegt, je wordt er dik ervan. En die zegt, je mag geen suiker eten, je mag geen koekjes eten. Dus ze doet de hele week heel streng voor zichzelf. En dan druk je dus eigenlijk die andere stem weg. En als je een bal onder water drukt, dan komt die natuurlijk heel hard terug. En ineens, en dan zegt die streng, ja, je hebt veel te veel gegeten, kotsen nu, kotsen nu. Dus zij kwam er eigenlijk achter in dat gesprek van, dat zijn er dus 2. En dan dacht je, oké. En eigenlijk is diegene die wil eten gewoon heel lief. En daar mag je gewoon wat liever voor zijn en het af en toe toelaten. Weet je wel? En die strenge stem, die mag je geruststellen met, je wordt niet dik van 1 roze koek. Je bent niet slecht als je suiker eet, weet je wel? En toen had ik dus dat nog met haar gedaan en toen stuurde ze me gisteren een berichtje op de mail dat ze niet weet wat er is overkomen, dat ze niet meer overeet en niet meer kotst. Wow. Terwijl ze dat 20 jaar doet. En ik dacht echt, ik moet haar doorsturen naar een therapeut. Of ga ik dit wel, dit is wel een beetje een pet te boven, weet je. Dan denk ik, die paarden hebben zoveel impact. En zij zei ook, ik ben bij psychiaters geweest. Maar dat zeg ik, als jij liegt tegen die psychiater, want ze zei ook dat ze op een gegeven moment loog tegen die psychiater, dat het over was. De thema's krijg je dus niet helemaal. Nee, maar tegen een paard kan je niet liegen. Nee, die krijgen gewoon een schot op je reet. Wauw. Ja, dus ik vind het super mooi om te doen. Ja, dat kan me heel goed voorstellen. En daar wordt dan maar dan wel mensen aan het redden. Ja, maar ja, kijk, als het zuiver is, dus als ik het zeg maar niet meer doe om mezelf te redden, dus als ik mezelf heel als heel zie en ik ben goed zoals ik ben, ik hoef niet meer gezien te worden, weet je wel? Als ik dat stukje heel bij mezelf, dan is het zuiver. Als ik een ander help, dan help ik die ander echt voor de ander en niet om zelf mijn bestaansrechten op te eisen, zeg maar. Ja. Dat is een beetje het verschil. Ja, wauw. Ja, ik kan me heel goed voorstellen dat dat heel veel voldoening geeft. Alleen al om daar met iemand zo'n proces aan te gaan. Dat is natuurlijk wel waanzinnig wat je dan kan betekenen voor een ander. Ja. Ja. En ik heb het gedaan, die opleiding, omdat ik het zelf wilde gebruiken voor mezelf. Hè? Ja. En ik heb er heel veel van geleerd, want in die opleiding, wat heb je meest geleerd? Ja, wat dus allemaal je eigen agenda is. Dus zeg maar, stel je voor je hebt een paardencoaching sessie. En die vrouw zegt, ik wil dat paard. Maar die vrouw heeft als thema, ik kies altijd de makkelijke weg. Ik wil altijd de makkelijke weg en niet zoveel moeite. En ze kiest het makkelijke paard. Dan heb ik dus een keer op school gezegd, nou, kies jij maar die. Dus ik ging sturen. En toen zei die leraar, maar zie je dat dit jouw agenda is? Want jij wil resultaat. En dat gaat over jou. Wow. En niet over haar. En zo werd ik continu geconfronteerd met hoe vaak het nog je eigen agenda is.
Want ik ben een goede coach als ik resultaat heb. Dus ik word gezien, weet je wel. En dus hoe meer je in dat proces zit van die opleiding, hoe meer ik naar achter ga, hoe meer ik het ook overlaat aan de paarden. Dus eerst dacht ik, welke opdracht moet ik inzetten? Gaat het wel goed? En nu denk ik, nee, de paarden weten het. Ik hoef me er niet meer mee te bemoeien. Mooi, dus je laat het meer over aan, ja. aan het... Maar dan moest ik wel ingroeien. Ja, dat snap ik. Ja, dat kan wel... Hey, dat gezien worden, dat komt ook wel steeds terug, hè? Dat thema bij jou. Mm-hmm. Is dat dan ook iets, en dat kan ik ook wel bij mezelf, is dat ook een vraag en antwoord. Is er ook iets waarom je ook bent gaan doen wat je bent gaan doen vrij vroeg in je carrière? Als in de roem en de faam en de tv en dat soort dingen? Ja, ik denk dat acteren wel absoluut mijn passie is. Mm-hmm. Alleen, ik wil ook controle hebben. Is moeilijk bij acteren? Ja, dus zeg maar, je hebt een paar basisbehoeften volgens mij die ieder mens heeft. En daarvan is ergens bij willen horen, controle en volgens mij gezien worden. Volgens mij is dat het. En die heb ik denk ik wel allemaal. Dus acteren was wel absoluut mijn passie. Alleen, ik wilde ook rijk worden. Maar ik denk wel dat zeg maar... goede tijden, laten we heel eerlijk zijn. Ik heb een zomerstop of zoiets gedaan. Word je niet rijk van? Nee. En ook dat wachten tot een regisseur jou weer wilt of iets. Ja, flikker op. Ja. Dus dat heb ik losgelaten. Maar... ik denk wel dat als je als kind je niet gezien voelt... en dat kan in hele kleine dingen zitten. Hè. Ik wil niet zeggen dat mijn ouders daar de schuld van zijn... want het is wat jij ervan maakt ook en hoe jij dingen opslaat. Mm. Het kan ook één kleine gebeurtenis in je leven zijn... wanneer je een keer niet bij het populaire groepje hoort. Dat kan al die imprint zijn van. Okay, ja. Dus het hoeft niet altijd te zijn dat je ouders je niet zagen. Want mijn moeder zag me echt wel, maar mijn vader zag me niet. Snap je, die was er gewoon niet. Dus dan voel je je ook anders. Want ik ben dan Antilliaans of half en mijn broertjes zijn dan allemaal blank. En dan, ik voelde me gewoon als kind anders en er niet bij horen. Dus ja, ik denk wel dat alles wat ik heb bereikt, dat op de fundering van gezien willen worden is. Ja. Wauw. Zou je dat met de thema's die je dus nu wel aankijkt, dus anders ook doen? Nu niet meer, want zeg maar, nu ben ik daar natuurlijk heel erg bewust van. Hè? Nu denk ik elke keer, waarom doe ik dit? Wil ik dit echt doen? Of wil ik weer gezien worden? Want het is altijd... Iedereen wil gezien worden. Het is ook niet per se slecht. Alleen, het moet natuurlijk wel een beetje... In balans zijn. Ja, in balans zijn. Want hoe was dat dan van jou, die periode met de roem en de faam? En om daarmee om te gaan? Want ineens, ik goede tijden... Weet je, ik was toen 16, toen deed ik auditie voor Goede Tijden. Toen kwam ik echt bij de laatste 2, 3 ook. En toen zei ze ook tegen me van, oké... bereid je wel voor dat als je dan zo'n rol krijgt... ineens kun je niet meer over straat en dat soort dingen. Dat was echt in die tijd. Ja. Nu niet meer, maar nee, ik wil niet meer over straat. En hoe was dat voor jou? Ook als in, dus met die onderliggende thema. Ja, maar dat wist ik toen nog niet. Nee, was 21. Ik ook niet. Maar ik ben er wel achter gekomen in de laatste jaren... dat ik wel ineens bedacht, oké, maar wacht even, Tim. Ik ben een avatar geworden van mezelf... en ik ben alles, al mijn leegtes... op gaan vullen van die fame en roem en aandacht en whatsoever. Ja. Ik vond het best wel een hele pijnlijke. En om daar nu achter te komen? Of was je daar toen al achter? Nee, om daar nu achter te komen. Ja. En op een gegeven moment dat we spiegels te krijgen. En ineens, dus dit is dus waarom ik dat. En dit is dus... Oké, daarom dus die foute vrienden. Of daarom ben ik zo vaak genaaid of wat dan ook. Ja. En ook dus de roem en faam. Dat ik dat ook wel zie als jij dus niet... stevig genoeg in je schoenen staat met bijvoorbeeld met bepaalde thema's... kun je daar ook helemaal in verliezen. Ja. In ieder geval, maar, daar kijk, ben ik achter gekomen. Ja, maar ik heb er ook mijn carrière helemaal op gebouwd. Oké, maar dit is dus... Maar dit vind ik dus wel een... Snap je? Want die heb ik ook. Ik heb ook mij dat ik nu dit kan doen en wat dan ook komt. Ook vanuit dat stuk. Ja, alleen. Maar het is mooi dat je er nu achter komt. Ja. Want niemand van 21 of 22 denkt... ik doe dit omdat ik mijn vader er niet was. Nee. Dat dacht je ook alleen maar. Hè? Snap je? Ik dacht alleen maar, wow, ik ben er... Ja. Dit is wat ik wilde. Maar je werd wel ineens gezien. Ja. Weet je, je werd wel ineens de rode loper en de fotografen en de dingen. En geleefd. Omdat zeg maar dat gat... valt niet te vullen. Dus het is nooit goed genoeg. En daar heb ik aan gewerkt. Want ik dacht, hoe groot moet je huis zijn? Hoeveel geld moet je verdienen? Het is nooit goed genoeg. Want er zat ook nog een stukje tekort achter. Want je kan ook nog bij mij denken van... werk ik omdat ik... wil ik rijk worden omdat ik rijk wil worden? Of wil ik
rijk worden omdat ik bang ben voor tekort. Het zijn twee verschillende intenties. En het was dus nooit genoeg. Dus hoe meer, hoe groter. Ik dacht elke keer nog, het kan allemaal voorbij zijn. Tot ik dat ook weer ben gaan aankijken. Waar komt het nou? Het is gewoon angst. Ik doe alles op basis van angst. Dus dan heb je nooit rust. Want dan kan je 150 miljoen bewijs van spreken hebben. Want die heb ik ook gesproken, die mensen, die ondernemers. En die nog steeds zoeken naar veiligheid. Omdat ze die thema's niet hebben aangekeken. Dus als jij multimiljonair bent, betekent niet dat je dan wel je veilig voelt als je die thema's niet... Vaak worden die thema's ook nog groter, omdat ze dan ook de angst krijgen om het te verliezen. Ja, en dan verliezen ze het ook, want dan gaat er weer een bedrijf failliet. En ja, dus dat is ook wat bij mij gebeurde. Ik was dan bang eigenlijk voor tekort, dus wat gebeurde er steeds? Er ging elke keer wat mis. En dan krabbelde ik er wel weer uit. En kon ik zeggen, ja, ik krabbel toch al, ik kom er altijd weer uit. Of het lukt me altijd weer om geld terug te verdienen. Maar ik realiseerde me op een gegeven moment door dat steeds te zeggen, dat er ook steeds iets gebeurde waardoor ik er weer uit moest krabbelen. Dus dan dacht ik, ik moet van dat tekort idee af. Ja, wauw, hoe ben je dat gaan doen? Nou, daar zit ik nog wel in. Hmm. Maar dat is best wel moeilijk, want dat zit best wel diep geworteld. Want als je uit armoede komt en het zit wel diep. Ja. Dus dat vind ik nog wel een moeilijke om echt helemaal... Vanuit die overvloed, zeg maar. Ja, dat is niet zo makkelijk. Nee, ik ken hem wel, hoor. Ja, die is niet zo makkelijk, maar stap voor stap. Ja, maar ja, maar goed, wel even heel eerlijk. Je hebt wel natuurlijk een beetje gewoon bedrijven opgezet die het natuurlijk hartstikke goed doen. Ja. Maar jij zegt dus, dat is ook wel dus gekomen vanuit dat... Is dat een overlevingsmechanisme? Ja. En dan ben ik een vechter, hè. Dus zeg maar, sommige mensen zijn vriezers. Ik ben echt een vechter. Mm-hmm. Dus ik vecht me er wel weer uit. Ja, je gaat door muren. Ja, dat komt wel weer goed. En nu besef ik me dat ik een bedrijf aan het bouwen wat ver boven mijn pet groeit. En dan denk ik wel van, waarom ben ik dat aan het doen? Kijk, nu ik steeds meer word wie ik daadwerkelijk ben. Ja, in essentie. Mm. Denk ik, ja, dat huis, ik ben blij als het morgen op Funda staat, weet je wel. Als ik er vanaf ben. En je hebt een prachtig mooi huis. Ja, en hij komt morgen dus op Funda. Dus okay. Ik ben echt super blij als dat verkocht is. Want ik denk, wat moet ik hier allemaal mee? Want op een gegeven moment dat dat ego kleiner wordt, hoef ik ook dat huis niet meer. Ja. Dat is een piepklein huisje. Ja, nou ja, ik denk het wel. Nou, dat niet. Maar ik ben dus nu in Spanje steeds aan het kijken naar huis. En dan stuurt die makelaar huis op van 500 vierkante meter. Ik zeg, kunnen daar even 350 meter vanaf? Ik heb dat niet nodig. Wat mooi dat je wel dat soort inzichten hebt gekregen. Daar mag je heel trots op zijn. Ja. En eerst wou ik dat als ik dat huis... Maar weet je wat? De realisatie is dus, als je dat huis hebt, is er niks veranderd. Want nee, als jij niet aan die onderkant... Hier heb je het niet veranderd. Dus dat huis vult echt het gat niet op. Het moet nog meer en nog groter. En op een gegeven moment... Kijk, ik heb bewijsdrang gecreëerd van mijn vader die me niet zag. Snap je? Ja, dus daarom heb je ook je bedrijven met die intenties opgezet. Dat is best wel veelvoorkomend als je vader je niet ziet, dat je dan wil bewijzen. Eigenlijk ben je op zoek naar die schouderklop van hem. Hij is dood, ik moet het mezelf geven. Dus zeg maar ook met zo'n bedrijf. In mijn carrière, als iemand dan zei, ja, dat gaat je toch niet lukken. Dat was mijn vader die dat tegen mij zei. Hè? Dus dan dacht ik, wacht jij maar. Ja, denk jij dat het me niet lukt? Ja. Nou gaat het, maar echt keer 10 lukken. Ja, ja, ja. Maar nu ik dat doorheb, dat patroon, en dat die vader is die zei, ja, jij hebt geen talent en bla bla bla, kan ik het ook loslaten. Dus zeg maar, nu denk ik, waarom wou ik nou ook weer 100 miljoen per se voor dat bedrijf? Want hoe ziet dat er dan in de werkelijkheid uit? Ja, dan moet ik nog 8-9 jaar gaan werken. Heb ik daar dan nog zin in? In zo'n bedrijf, zo'n voedingsbedrijf, met alle dingen die daarbij horen, weet je wel, supermarkten leveren. En denk ik, nou, als ik heel eerlijk ben, ik wil maximaal dat nog maar 4 jaar doen. Dus ja, dan is het 100 miljoen toe gegrepen. Maar ik heb dan wel... Doe je het voor 80. Ik wil wel rust. Ja, het is niet uitgesloten natuurlijk. Nee. Maar resoneert het nog helemaal ook dan met hetgeen wat je waar je in zit in je eigen proces? Nee, dat lijkt me dus best nog heel erg lastig. Nee, dus aan de ene kant vind ik het heel mooi dat het me is gelukt. Want het geeft ook wel weer aan van als je iets heel graag wilt, ervoor gaat, dat het je lukt. En ook met manifestatiekracht? Heb je het, ja, maar of... ik vind manifesteren vind ik een beetje commercieel. Kijk, het is wel, je manifesteert het wel, maar we manifesteren de hele dag door. Hè? Want al je gedachten worden werkelijkheid. Ja. En nou, je hebt 70.000 gedachten, die kan je niet allemaal sturen. Nee. Maar als jij jouw positieve gedachten, en wat dan zeggen. Ja, maar die moet je dus positief uitkiezen. Ja. Nou, hoeveel gedachten per dag denk jij dat je positief bestuurt? Ja. Het is niet realistisch om te denken. Nee.
Alleen dat wordt dan gezegd, hè, wat zou ik zeggen, die positieve gedachten die je dan wel kan, zelf kan inplannen met intenties, die zijn veel krachtiger dan al jouw negatieve gedachten. Als je ze gelooft, wel. Ja, maar daar zit het er natuurlijk in. Daar zit het nee, maar in. Dit is het. Ben als, ik je helemaal niet, als je, als je niet, alleen maar ze opdreunt. Ja, en nee, als je zeg maar in de spiegel kijkt en je vindt jezelf dik en je zegt ik ben zo slank en mooi en ik hou zoveel van mezelf, maar je denkt ik vind mezelf zo oerlijk. Nee, forget it. Snap je, dus ja, dan werkt eens. Het dus niet. Dus ik ben meer van mening dat je niet zozeer je gedachten moet gaan willen positief beïnvloeden, maar je gevoel. Ja. Ben ik heel met je eens. Want als jij je goed voelt, worden je gedachten ook positief. Ja, ben ik heel met je Want je eens. Kan niet 70.000 gedachten gaan sturen. Dus als jij gewoon de hele dag doet wat je leuk vindt en continu zegt tegen jezelf, vind ik dit leuk of waarom doe ik dit? Wat is de onderliggende? Oké, nee, ga ik niet doen. Ga ik wel doen. Ga ik niet doen. En de hele tijd denkt, welke leuke dingen ga ik vandaag doen? En je zorgt dat je altijd zoveel mogelijk in een positieve staat bent. Als jij vrolijk en vriendelijk bent, dan ga je geen negatieve dingen denken op de achtergrond. Nee. Ja. Want je gedachten kan je niet controleren. Het is een fabel. Ja, je kan er een paar uitkiezen. Dan kies je er een keer 10 uit van de 70.000. Dus, maar als jij zorgt dat je altijd in een high frequentie positief bent, leuke dingen doet. Ja, ik ga niet mijn paarden borstelen en ondertussen denken ik heb een kutleven. Snap je wat ik bedoel? Ja, ja. Dus je moet je gewoon zelf de hele tijd herinneren aan leuke dingen doen. Kiezen voor wat je leuk vindt. Als je op je werk het minder leuk vindt, dan ga je niet over de dingen nadenken die je niet leuk vindt. Maar wat vind ik nou wel leuk aan mijn werk? Wat levert het me op? Nou, ga daar maar je aandacht aan geven. Mm-hmm. En zo kan je wel. Maar dit vinden natuurlijk wel heel veel mensen ook moeilijk van. Ja, daar heb ik echt wel bewondering ook voor. Jij durft wel keuzes te maken. Als oké, je wil nu naar Spanje of met je bedrijf of wat dan ook. Maar heel veel mensen zitten natuurlijk ook heel erg vast in het stuk veiligheid, in het stuk in die comfortzone. In die comfortzone. Ja, wat zou je toch aan die mensen willen meegeven? Aan die mensen die misschien nu ook kijken en luisteren en zeggen, eigenlijk wil ik, weet je, wil ik ook gaan leven? Wil ik gewoon dat mijn hart gaan volgen? Ja, maar dan moet je het gaan doen. Kijk, in je comfortzone gaan al je dromen verloren. Je moet naar die stresszone en die is heel wankel en die voelt niet fijn. Maar als je er doorheen bent, denk ik, nou, zo erg was het niet. Volgende stresszone, weet je wel? Maar je moet het wel gaan doen. En ik denk dat heel veel mensen zeggen dat ze iets willen, maar eigenlijk denken, ja, maar ik zit hier ook wel lekker en dit is ook wel veilig. En ja, nou, dan moet je daar blijven zitten. Ja. Ja, en ja, dan moet je er blijven zitten. Die stress. Wat is dat dan in jou dan toch wel? Is dat toch alles eruit willen halen in dit leven? Of is het. Of wat? Of voel je ook wel steeds meer. In ieder geval. Ik heb wel steeds meer dat ik nu denk. Oké, het is. Volgens mij is het Tim. Ook meegaan met die flow. Omdat je jezelf gaat ontwikkelen. Hmm. Komen er ook steeds meer nieuwe dingen op je pad. En kom je er steeds dichterbij. Wie je werkelijk bent. En wat je hier werkelijk te doen hebt. En dus niet zozeer van wat wil ik van het leven. Maar wat wil het leven ook van mij? Want elke keer als ik weer dacht dat ik wat van het leven moest. Ja, ook de laatste jaren al meegemaakt. Ik moet misschien toch naar links. Ik moet toch nog wat doen. En elke keer kreeg ik hem dan weer op mijn neus. Maar als ik dan voelde, oké, weet je, wacht even, ik ga even in de flow. Wat voel ik eigenlijk? En daarop durven te vertrouwen. En dan ineens ontstaan er allemaal dingen. Synchroniteit. Ik geloof wel dat jij dat allebei bent. Dus diegene die weer van alles wil. Maar dat is jouw ego-kant. Ja. En hier dat gevoel in je buik en je lijf, dat is wie je daadwerkelijk bent. En soms neemt het ego het even over. Ja. Hoe ga jij daarmee om? Ja, ik luister steeds meer naar wat ik hier voel. Mooi. Dus zeg maar, met Killer Body, die naam resoneerde niet meer met mij. Dus ja, ik heb een heel bedrijf erop gebouwd, zeg maar. En ik lig in 2000 supermarkten. Ja, en het is super mooi. En ik denk ook dat het heel mooi is straks van iemand anders. Want bij mij voelt het niet meer. Het voelt nog wel dat ik het moet afmaken. Het is mijn kind. En ik heb daar nog werk te doen. Ook omdat ik vind dat je dingen af moet maken en ook goed moet achterlaten. En ik wil ook echt mijn stempel daarop drukken. We beschermen oerwoud en eerlijke ingrediënten erin. En dat vind ik wel echt dat ik dat nog helemaal moet afmaken. Maar ik voel ook dat dat op een gegeven moment klaar is en dat ik iets anders mag gaan doen wat veel meer bij mij resoneert. Dus ik heb ook een nieuwe naam bedacht voor mijn bedrijf, I Am. Gaaf. Ja. Maar een nieuw bedrijf.
Nou ja, my killer body motivation wordt I am. Oké. Okay. Maar het wordt I am present. Want I am bestond dus al. Ik had wel de logo vastgelegd. Maar dat had ik gedaan voor een supplementenlijn. En toen bleek dus dat het wat ik nu wil doen. Dus online programma's. Ik ben een nieuw boek aan het maken. Dat I am dus al bestond met online programma's. Maar ja, dan ga ik niet in de weerstand. En dan ga ik niet denken. Dan ga ik in oplossingen denken. Heel vaak mensen denken dan shit, laat maar zitten, weet je wel. Nee. En ik denk, nee, die naam is zo sterk. Wat kan ik ervan maken? En dan dacht ik, oh ja, I am present. Want ook I am present coaching. Paarden zijn in het hier en nu. Weet je? En die reageren op jou, wat jij nu in het hier en nu aanbiedt. Dus dacht ik, oh, dan maak ik een I am present van. Dus my killer body motivation gaat veranderen daarnaar. En Killer Body is eigenlijk een losstaand bedrijf met supplementen. Ja. Mm-hmm. Nou, dat wil ik nog 4 jaar gaan doen. Even groot maken, verkopen. En dan ga ik dus in Spanje wonen met... Of dat wil ik wel sneller al. Nou, denk ik met een klein retreatje of zo op mijn terrein. En dan denk ik 1 keer in de maand iemand laten komen, 3 dagen of zo. En dan coaching, ijsbaden, paardrijden, zoiets. Gaaf. Want eerst wilde ik ook weer een groot retreatcentrum. Ik weet nog dat ik dacht... Dat ga ik doen. Dat verkoop ik Killer Body. Heel dorp op. En, ja. En toen dacht ik, maar voor wie doe ik dat nu eigenlijk? Want wat is dat weer gezien worden? Is dat weer mijn ego die iets groots wil maken? Wow. Want als je zoveel geld al hebt verdiend... Ik wil rust. Nou, als je een bedrijf begint... heb je geen rust. Ook niet als het een retreatcentrum is. Nee. Nee, dan ben je nog altijd bezig. Dus dan ga je weer beginnen. Maar wel goed dat jij dus wel dat soort momenten dus herkent bij jezelf... Van, hé, wacht even, nu wil ik weer een groot iets. Maar jij kan dat wel nu al een soort van op inloggen hacken. Als, hé, wait a minute, what's going on? Waarom wilde ik dat nou? Ja, waarom wil je het? Je moet jezelf eigenlijk... De waarom-vraag is heel belangrijk. Mooi. Waarom wil ik dat? Een nieuw groot high-end retreat centrum. Waarom? Dat is die ego. Ja. Je bent goed bezig, Faya. Je bent goed bezig. Dus ik ga dat niet meer doen. Ik ga gewoon... En wat wil je gaan doen dan met I Am Present? Wat is een beetje jouw... Nou, ja. Ik ben dus nu nog wel een boek aan het maken met Killer Mindset. Dat is ook, dan sluit ik het ook af met dezelfde uitgever. Dus ik ben eigenlijk nog 20.000 woorden, het is bijna af. Het is wel een beetje mijn persoonlijke verhaal... waarin mensen denk ik heel veel van zichzelf misschien kunnen herkennen. Met ook wel wat theorie, wat ik nu ook natuurlijk in de opleiding en zo heb geleerd. Je kan niet, denk ik, een killer mindset willen hebben... als je je shit nog niet hebt aangekeken. Dus je kan allemaal zelf heel boeken gaan lezen over hoe je succesvol wordt. Mooi, ja. Maar als je je thema's niet hebt aangekeken... dan is het allemaal niet zuiver. Dus daar gaat het eigenlijk over. Omdat je anders, als je dus voor mij even, als je dus de thema's niet hebt aangekeken, ga je het eigenlijk werken vanuit de leegtes opvullen. Ja, bijvoorbeeld. Of je denkt dat jij een bedrijf wil beginnen, maar dat is eigenlijk de stem van je ouders, bij wijze van spreken. Ja. Dus als jij je blauwdruk nog niet hebt ontdekt en van wie zijn deze kernwaarden eigenlijk? Zijn die wel van mij? Of deze overtuigingen? Of zijn die misschien van mijn ouders en heb ik die gewoon klakkeloos overgenomen? Want bijvoorbeeld mijn vader leerde me dat mannen niet te vertrouwen zijn. En hij leerde het door tegen me te zeggen en hij leerde het ook doordat hij er zelf niet was. Dus hij heeft ervoor gezorgd dat ik nu mannen niet vertrouw. En toen ik dit thema wilde gaan oplossen, dacht ik... Oké, maar hoe kom ik er eigenlijk bij dat mannen niet te vertrouwen zijn? Ja, je vader is er niet. Nou, die was dus niet te vertrouwen. En dan zei hij het ook nog. Nooit zo worden als je moeder met mannen. En nu dacht ik, maar dat is zijn overtuiging. Dat ging over hemzelf. Dat was pure projectie. Ik ben niet te vertrouwen. Dus vertrouw maar geen man. Maar er zijn heus wel mannen in de wereld die te vertrouwen zijn. Tenminste, dat wil ik wel geloven. Ja, ik zeker, ja. Ja. Snap je? Dus die overtuiging, die mocht ik teruggeven aan hem. En zo kan je er dus helemaal nagaan van... wie ben ik nu en wat is daarvan echt authentiek? Wie ik ben en wat heb ik meegenomen van mijn opvoeding en mijn ouders... Wat eigenlijk helemaal niet van mij is. Ja, je programmeringen van jou. Ja, en daar begint het denk ik bij. Want als jij bijvoorbeeld ouders hebt die altijd zeiden... je moet veiligheid, gewoon studeren, tandarts worden... dan vind jij het heel erg moeilijk om nu keuzes te maken... die misschien een beetje onveilig aanvoelen, ondernemen. En dus dan heb je eerst dat helemaal uit te zoeken. Van waarom vind ik het nou zo moeilijk? Want jij zegt net, ja, mensen die niet durven. Dat komt daar vandaan. En niet alleen van je ouders, hè, van de omgeving, van de vrienden... waar je vroeger mee bent omgegaan. Van school. En als je daar dus even naar terug gaat... en daarop gaat reflecteren... en dat ook weer los mag laten of daar iets,
iets van een bepaalde therapie op kan doen, dan kan je denken, ik kies nu voor mezelf. Maar op het moment dat die stemmen van al die mensen nog in jou borrelen en jij gaat een onderneming beginnen en iemand zegt, zou je dat nou wel doen? Dan wordt meteen die moederstem weer getriggerd, weet je wel. Mm-hmm. Dus eigenlijk is het echt op ontdekkingsreis ja, naar jezelf. Ja, daar gaat dit boek over. Zou iedereen dat gewoon moeten doen? Ja, iedereen gewoon verplicht, soort van, weet ik veel wat. Dat je inderdaad gewoon een soort traject zou mogen afleggen met jezelf. Want dat is denk ik inderdaad ook wel wat ik ook wel steeds meer tegenkom. Dat je denkt, oké, want hoe meer jij dat gaat doen, hoe meer je dus echt op je pad komt te staan. Ja. En dus ook je thema's gaat onderzien. Van, ah, wacht even. Dit heb ik hier dus uit te spelen in deze 3D-maatschappij/wereld. En je ziet wel dat heel veel meer mensen nu heel bewust worden ervan. Mm-hmm. Vroeger, die generaties hiervoor. Ja. Die dachten gewoon, er is niks, er is geen dood, er is of je bent gewoon zwart en dit gewoon, is gewoon het leven. Werken tot in en nu merk je wel heel grote bewustzijn. Hoe kijk je dan naar deze tijd? Ik vind het wel heel mooi om dat te zien. Dat er steeds meer mensen bewust worden. En ik denk dat corona daar echt heel veel aan heeft meegewerkt. Dat het een cadeautje is wat we hebben gekregen. Want het heeft ons bewustzijn vergroot en... Dat was ook weer heel confronterend, want ik was ook weer aan het wijzen naar de mensen die anders dachten als ik. En snap je? Dus iedereen heeft zijn waarheid. En de een denkt dit door zijn opvoeding, door wat hij heeft meegemaakt. En mag je niet veroordelen. Mooi. En ja, dus en ook dat van onze waarheid, waarvan we helemaal nooit zeker weten of het zo is, dat moet dan iedereen gaan geloven. Nee, dat is ook ego. Dus corona heeft me ook superveel geleerd. En ik denk dat corona er echt voor heeft gezorgd dat soort moeilijke periodes, ook als in oorlog en zo, met dictators, komt er meer bewustzijn. Want dan denken mensen, hé, er klopt hier iets niet. Dus al die moeilijke tijden, die zorgen ook weer voor een betere tijd na afloop. Ja. Wauw. Wat heeft je het meest geleerd, deze tijd? Die coronatijd? Mm-hmm. De laatste jaren? Dat wij ons leven creëren, dus zeg maar dat de waarnemer bepaalt wat hij ziet. Mooi. Dus zie jij. Dus alles zijn spiegels. Ja, dus zie jij allemaal ellende en dat iedereen jou oplicht. Ja, dan word jij opgelicht en is er allemaal ellende. En dat is waarom ik nooit negatieve reacties zie, want die zijn er gewoon niet bij mij. En ik zoek ze ook niet op, maar ik zie de mooie dingen en daar kies ik voor. En ik ben op een gegeven moment ook echt uitgecheckt naar al die mensen die maar daarin bleven hangen. Ik heb dat ook even gedaan. Ja. Op een gegeven moment denk ik, oké, maar als je zelf je wereld creëert, dan moeten we dus nu aandacht geven aan positieve dingen. Ja. Ja, daarom ben ik ook natuurlijk op een gegeven moment met dit platform ook begonnen. Onze slogan is ook Together We Create, dat ik echt geloof. Ja. Als het oké, maar dan moeten we moeten zelf de verandering zijn. Ja. En de verandering begint bij jezelf. Ja, en niet bij de ander. Exact. Je hebt geen controle over de ander. En dat is hetzelfde met die relaties. Ja, nee, je kan wel wijzen, hij, maar jij, wat is jouw aandeel? Ja, mooi. Jeetje, Faya, wat een mooi gesprek. Ik zit nog even na te denken, dat ik denk, ja, jeetje. Wat wil je nog weten? Ja, nou, ik vind het echt geweldig, gewoon mooi. En je kwetsbaarheid, en je puurheid, en je lessen, en ook gewoon jouw eigen mooie transitie. En dat ik toch ook denk, steeds jou ook. Ook liefde zijn voor jezelf. Ja, dat is echt denk ik het allerbelangrijkste. Is dat ook nog iets voor jou? Daar begint zelfliefde. Dus niet tegen jezelf zeggen, wat dom dat je er weer in bent getrapt. Ik vond nog wel soms dat je nog wel hard bent voor jezelf. Ja, ik denk, ik vind het jammer. Ik vind het jammer. Ik maak er niet dom van. Ik vind het jammer. Ja, maar kun je het eens, ik snap. Want uiteindelijk is het dus weer, zo zie jij het ook, dat weet ik. Dus alsnog is het dus weer... Ah, er is dus weer dat thema waar ik nog aan mag kijken. Ja, dus maar het is een cadeautje. Maar het is wel verdomd... Pijnlijk ook. Ja, mijn hart doet echt pijn in deze. En daarom is er ook weer iets moois uitgegroeid. Want zo commercieel ben ik dan ook wel weer. Ik heb een nieuw boek bedacht, Hartpijn. Okay, ik heb de uitgever al gebeld. Dus als dit boek klaar is, dan maak ik Hartpijn. En die komt volgend jaar zomer maar jij uit. Bent, ja, maar ik vind dat wel echt heel echt inspirerend. Jij bent wel ook wel echt inderdaad een ik ben wel visionaire ondernemer. Ja. Die dan meteen wel, maar ik zie, en commercieel, dat je wel meteen denkt... Hey, dat is niet vies, hè, commercieel. Waar komt het altijd al in jou gezeten? Ja, als al heel jong wilde ik gewoon geld verdienen en dingen doen...
Maar nu voelt het wel, zeg maar, met die podcast heb ik natuurlijk helemaal niks verdiend. Ik had geen sponsor, ik heb het allemaal zelf betaald. Ja. Dat vind ik super mooi. Ik heb daar zoveel vrouwen, en misschien ook wel mannen. Ik heb zelfs DM's van mannen die zeiden, ik ben door jou het gesprek met mijn vrouw weer aangegaan. Wauw. Hoe waardevol is dat? Dat is echt supermooi. Dat is voor mij ook het meest... Ja. Ja. En toen dacht ik, oké, dus mijn kwetsbaarheid en mijn pijn kan andere mensen verlichten. Snap je? Wij doen ons allemaal anders voor zo vaak. Terwijl ik denk dat je wat echter mag zijn. Ik merk dat echt. En ik geloof ook echt in dat we nu in dit tijdvak beland zijn. Dat ik voel dat ook heel erg. Hoe puurder. En mensen gaan natuurlijk ook steeds meer zich ontwikkelen. Dus men gaat ook steeds meer een radar ontwikkelen. Van, ja. dit resoneert wel, ja, dit is puur en dit niet. Ja. En dat zie ik ook heel erg bij hetgeen wat wij doen. Hmm. En niet dat ik heb ook mijn dingen, mijn thema's. En ik vind ook, oké, maar wacht even, leuk. Maar wij moeten wel bestaansrecht hebben, ook als bedrijf, / stichting, of wat dan ook. Hè? Want ik heb ook allemaal mensen hier op de vloer en et cetera. En hoe dus doe je dat dan? Wat zei? Hoe doe je dat dan? Nou, wel ook na te denken, als in met de community, dat zo zie ik dat. Als wij dus verandering willen zijn, en ons slogan is ook Together We Create, dat we het wel ook samen moeten gaan doen. Dus daarom nu natuurlijk ook wel een memberships. Daarom dat we natuurlijk ook wel andere plannen hebben. Daarom natuurlijk ook onze events. En ja, maar de essentie is altijd wel vanuit, hoe ben ik dit begonnen? Ik ben dit begonnen omdat ik mensen wilde verbinden. Omdat ik in die tijden van COVID echt mensen, mijn DM stroomde vol met mensen die zelfmoord wilden plegen. Totdat ik een man een wandeltocht organiseerde. Gewoon, ik ga mijn wandeltocht doen. Mijn kop ligt er al af, media-wise. Ik wil mensen verbinden, want ik zie dat mensen afglijden. Ja. En zo ben ik een wandeltocht begonnen. En daar kwam ik een man tegen. En ik voelde meteen, deze man moet ik in de gaten houden. En toen had ik een DM gestuurd. Ik zei, we gaan vaker dit soort dingen doen. Ik wil contact met jou. En dan kreeg ik heel lang niks te horen. Totdat die man mij een bericht stuurde. Ik word nog draag me elke keer weer als ik dit verhaal vertel. Dat die man zei, oh, wat lief dat je me een bericht stuurt. En ik lig in het ziekenhuis en ik heb zelf een poging gedaan. En toen dacht ik, oké, fuck it. Dan ga ik in het klein gewoon events organiseren. Ook komen er 20, 30 man. Dat maakt me niet uit. Maar ik wil wat doen vanuit mijn hart. Ik wil wat doen vanuit mijn ziel. Want ik voelde ook al langere tijd, toen ik ook in dit vak heel erg bezig was. Ik kwam ook regelmatig wat tussen. Het komt niet vanuit hier. Ik wil wat doen vanuit mijn hart. Ja. En toen ben ik gewoon in een heel in een kippenschuur, letterlijk, avonden gaan organiseren. En in eerste instantie dacht ik, nou, oké, komen er maar 20 mensen. Dat maakt me niet uit. Maar er zaten binnen 3 dagen zaten er 200 mensen. En dan ontmoet je mensen en zeg je, oké, weet je, ik voel gewoon, we mogen ook, het is tijd voor nieuwe media. Ja. En toen dacht ik, oké, maar dan ga ik het zelf doen. Ja. En dan ga ik zelf events organiseren. En hoe ga jij er dan mee om wat de media van jou dan vindt? Nou, dat is nog wel mijn trauma. Ik heb dat wel heel moeilijk gevonden. Maar dat was ook, maar dat was natuurlijk mijn grootste levenslessen. Mijn leven, mijn vriendschappen, et cetera. Ik moet wel zeggen, ik was hier al mee bezig. Ik had al in mijn vak een aantal dingen meegemaakt. Met macht. Dat ik ineens tot stilstand kwam, omdat ik iets niet deed wat iemand wel wou dat ik deed. Maar ik voelde. Zo, ik doe alles op gevoel. Maar het voelt niet goed. Dus toen kwam ik al tot stilstand. Ben ik heel veel al bezig gegaan met naar mezelf toe. En meditatie. En heel veel vrienden en bullshit eruit gegooid. En ik had ook het snelle leven in Amsterdam. En hey, gastenlijstje. En toen ineens dacht ik, fuck. Wie ben ik? Ik ben mezelf compleet kwijtgeraakt. En dat was het begin. Maar toen kwam COVID, et cetera. En ja, toen kreeg ik hem extra nog natuurlijk op mijn neus, zeg maar. Met media-wise. En wat ik toen ook zag... Waarom raakte jou dat dan zo, wat de media van jou vond? Nou, niet zozeer de media, denk ik. Maar wel de framing en wat beeldvorming dus doen. Dus dat je natuurlijk... Ik was altijd guitige, leuke, gezellige gozer. Leuk toch, Tim? Ineens zagen mensen mij op straat als een soort van... Wappie. Ja, dat, maar ook als een gevaar. En dat vind ik dan nog de mensen die ik niet ken, prima. Maar als jij familieleden hebt... Ja. Goed en fijn, daar ben ik ook wel doorheen veel geleerd. Maar ook die altijd eerst dit deden. Tim is mijn familie, Tim is mijn dit. En dan ineens dit doen. Ja. Maar omdat mijn intenties zijn altijd zuiver geweest. Snap je? Het is nooit bedoeld om mensen pijn of verdriet te doen. Mm-hmm. Maar als wel ineens mensen dat deden... Ja. Dat was voor mij wel een hele harde les. Want? Je hoorde omdat er ik dat. Ja. Ik was in één keer het zwarte schaap. En je wordt afgestoten. En ik was ineens van, wow...
En dat is wel een reis voor mezelf ook. En daar zit ik natuurlijk ook nog steeds in. Als, oké, wacht even. En dat vind ik wel knap van mezelf. Als in, ik ben wel trouw gebleven aan mezelf. Ja, dat is mooi. En dus steeds meer ook die lagen af. En op een gegeven moment dat ik ook dacht, ik kwam ook uit die boosheid. Ja, dat is jongens, wat een gezakker. Ga je nou eens even wat er gebeurt? Ik heb gelijk. Dat ik op een gegeven moment dacht, wacht even, Tim. Ik weet wat ik niet wil, bijvoorbeeld. Weet je, waar ik niet naartoe wil met de wereld, zeg maar, voor mijn kinderen. Maar wat wil ik dan wel? En die mindshift, dat was het begin van wat we nu aan het doen zijn. Ja. Omdat ik dacht, oké, maar als wij de regisseur zijn van ons leven, wat jij ook zegt, dan kunnen we dus ook een wereld gaan creëren die ik wel wil. Maar dan kan ik wel blijven wachten totdat een ander het doet. Mm-hmm. En dat is ook een beetje mijn oproep naar alle mensen die nu kijken, wat ook. Maar ga zelf wel iets doen. En ook al is dat heel klein, ga je wandelen met mensen. Maar ga, weet je, want ik geloof erin, dan wordt het een wat al gaande is. Mm-hmm. Dat zie ik heel erg. En dat vind ik zo gaaf met hetgeen wat we nu ook aan het doen zijn. Want nu komen allemaal mensen ook op ons af en ontmoet ik mensen. En nu ineens ga je dus ook zien dat er heel veel gaande is. Maar je moet dat wel gaan doen, want dan ga je het zien. Je moet het ook dus gaan zien. Exact. Kijk, en dat is dus zo mooi met waar je aandacht aan geeft, dat groeit. Exact. Want als jij dus alleen maar bezig bent met die mensen die daar nog niet zijn te willen overtuigen, precies, dan zie je dus alleen maar die mensen die het allemaal volgens jou niet snappen zoals jij vindt dat het moet. Ja, precies. Dat zijn allemaal ego. Terwijl daardoor zie je niet meer al het andere mooie wat er al echt is. Exact. En waarom zou jij je aandacht besteden aan mensen die er anders over zijn, denken als jij? En dat heeft voor mij zoveel rust gegeven en zoveel positiviteit en zoveel liefde en waardevolle vriendschappen. En dat je mensen ineens ontmoet waar je meteen gesprekken kan hebben die ik dacht, dat kan ik niet. Weet je, in mijn hele leven heb ik dat soort van weggestopt, bepaalde dingen. Oppervlakkig, maar niet over reïncarnatie hebben. Maar niet hebben over andere dimensies hebben. En nu ontmoet ik mensen van mezelf. Hé, wat met jou? Ja. Wow! En dat het allermooiste vind aan die hele reis. Ook vanuit dus mijn avatar als Tim MediaWise. Ontmoet ik mensen. En ontmoet ik ook nu mensen die mij zien. Maar dan vanuit de hart-to-hart connectie, snap je? In plaats van dat ik natuurlijk heel vaak mensen altijd tegenkom of kwam die dan dat avatar zagen. Ja. En die daar zelf iets van moesten, want het was weer voor hun ego fijn. Ja. Ja. En die, dat vind ik het allergrootste cadeau wat ik heb mogen krijgen in deze tijd. Mooi. En er heel dankbaar voor ben dat ik denk, oké, wauw. Dus het was wel de moeite waard. Hè? Wow, maar wel door de diepe shit. Wel door de fucking diepe shit. En ook echt wel, wow, en nu dan? Nu steeds meer ga beseffen. En als je dan nu naar die familieleden kijkt die zeg maar jou niet meer... hoe kijk je daar dan nu naar? Wat is familie? Nou, die mensen die eerst zeiden, dit is mijn familie en... Ja, maar wat is dus, in mijn opinie, wat is familie? Oké, ja. Ik ontmoet nu mensen... Die meer als familie voelen. Die voor mij veel meer. Die soul tribe noem ik dat. Ja. En alle mensen die we doen wandeltochten met Univibes, dat is... Ja, ik vind dat wel. En ik, als we het ook over thema's hebben... En ik hou van mijn familie, hè, laat ik dat heel duidelijk zeggen... Maar dat je ook dus wel ook weer bij families komt om bepaalde thema's uit te werken. En die ben ik ook wel tegengekomen. Ik heb je ook weer afgesproken boven. Exact. Ik heb ook altijd het thema met mijn vader. Ja. En altijd... zie me nou eens. En ik op een gegeven moment ook dacht, kut. En toen met Maarten Overzier ook in gesprek ging en dingen. En oké, wacht even. Heb je ook een sessie bij hem gedaan? Ja. En ook dat ik echt oké, wacht even, shit. Mijn vader is ook weer door dat en dat en dat. En ook weer zo en zo. En het is, fuck, het is mijn thema. Het is mijn thema. En ook, ik een heel mooi gesprek hier laatst ook had met Jacqueline. En die voel ik ook wel dat in die diepe shit en vele shit... die jij ook hebt meegemaakt in je leven. Maar dat daaronder dus eigenlijk een heel groot potentieel, heel mooi potentieel is. Maar dat is dus wel aan ons om door die thema's heen te gaan. En om door die thema's het als voedingsbodem te gaan zien... om dus steeds meer zo te gaan staan wie je echt bent. Mm. En dat is denk ik de uitdaging. En het mooie ook aan deze tijd, dat we dus steeds meer gaan ontdekken. Als je dat pad aandurft, dan heb je moed voor nodig. Want je moet door de shit heen. Zonder die verhalen allemaal. Exact. Wat en die labels. Exact. Wie ben je echt? Ja, en ik weet niet hoe dat bij jou ook is. Maar ik heb echt ervaren dat ik steeds dacht... Oh,
Jezus, maar zo was ik als kind ook. Ik ga nu steeds meer connectie maken met... dat ik als kind er veel meer mee verbonden was. Ja. En dat wel echt wel kwijtgeraakt door... wat de maatschappij, ja, het leven van ons verwacht. Maar het is ook hoe, denk ik, hoort te zijn. Ja. Ja, balans is goed. Snap je? Dat je er dan nu achter mag komen. Ja, ja, zeer zeker. Snap je? Ja. Maar ik vind het wel heel mooi omdat nu... ik geloof dus in die kwetsbaarheid... en dit eerlijke verhaal te delen... dat je daar mensen mee inspireert. 100%. Ik heb ook op jouw plek gezeten laatst en mijn verhaal gedaan. En vond ik heel spannend, want ik zat natuurlijk ook altijd hier. Ja. En vind ik heel fijn. Even met jou zelf horen, ja. Dat soort dingen. En ik ben ook hier gaan zitten en mijn verhaal gaan doen. En dat is best wel hoe. En dan kwam ik ook al mijn traumas en spiegels. En oh, wat zal die en die wel iets van denken? Oh, dan zal ik daar weer een orde van krijgen. Oh, dat zal die mediakanaal weer oppakken. Oh, en dan belt mijn moeder mij weer op. Ah, dat vind ik wel moeilijk. Dat is nog wel mijn... Ik weet niet wat je hebt verteld. Nou, nee, maar bijvoorbeeld als ik dan heel negatief in het nieuws kwam... Oh, dan ging zij jou... Mijn moeder me wel echt ook met zorgen opbelde. Zou ik schaamtje wat aandoen of wat dan ook? Oh. Dat vond ik wel heel pittig. Dat heb ik heel moeilijk gevonden in die tijd ook. Ja. Pas op, ja, jeetje, ze doet dit en dat. En straks ga je wat aandoen, want ik lees die reacties eronder. En, ja, die reacties moet je toch nooit niet lezen? Maar niet doen. Nee. Regel nummer 1, niet lezen. Nee. Maar dat is wel... Ja, goed. Ja, dat is wel weer mijn... Maar ik ben het helemaal met je eens. En ik denk ook wel... En dat wil ik ook even tegen je zeggen... dat ik echt heel blij ben ook met hetgeen wat je doet. Omdat je door die kwetsbaarheid... heel veel mensen kan inspireren. En dat heb ik wel gezien met die podcast. Ja, ik hoop dus ook echt wel dat je daarmee doorgaat. Ja, ik ga dus nu eentje over verslaving. Ja, dat las ik. De ja. eerste is verslaafd aan de liefde. Eerste aflevering. Heb je die al gemaakt? Nee, maar die ga ik doen. Ik heb nu alle podcasten van Jan Geurts geluisterd. Ja. Over de liefde dan. Wel heel grappig, want dat is echt zo zijn eigen thema ook. Want dan luister ik allemaal verschillende podcasts over hem... en dan is hij weer verliefd en dan is het weer uit. En dan denk ik, oh ja. Maar dan zie je dus dat je eigen thema's... inspireert anderen ook wel weer, weet je wel. Maar het blijven wel je thema's. Ja. Ik hoop wel dat het voor mij ooit een keer wel er zal zijn. Gun ik je. Maar ik denk ook wel dat ik op een plek kan zijn met mezelf... waarin het ook niet meer moet. Mm-hmm. Ik denk dat als je die plek bereikt... Ja. dat er dan echt... ruimte is voor eventueel iemand die ook heel is... maar dat het dan ook niet meer hoeft. Omdat je al heel bent. Ja, dat 100%. Dus er hoeft niemand meer mij heel te maken. Er hoeft niet meer liefde van buitenaf mij op te vullen. Ik ben al liefde en heel. Ik vind het prachtige mooie woorden om af te sluiten. Ja. Nogmaals, ik ben heel dankbaar voor je komst hier naartoe. Je moest echt even een wereldreis maken. Laat was ik ook. En allemaal, dacht het is een uurtje, maar... Nee. Ja, nee, helaas. Maar ik wens je heel veel succes met alle mooie plannen die je gaat maken. Ik hoop dat je vaak eens terugkomt en eens even een update te doen over waar je dan staat. Dank voor je kwetsbaarheid en keep going, want... Ik denk dat je heel veel moois in beweging zet bij heel veel mensen. En dat vaak ook zelf niet in de gaten hebben. Dat maken we een show en dat soort dingen. Maar dan krijg je zoveel mooie brieven. En jij dus ook zoveel mooie berichten. Keep going. En, ja, dankjewel. Wees lief voor jezelf. Ja, ga ik doen. Dankjewel. En jij ontzettend bedankt voor het kijken en het luisteren. En vind je dit nou te gek? Ga dan naar onze website en word member. En join de Univibes family. Want dan kunnen wij dit soort mooie programma's en afleveringen blijven maken. Dankjewel. Tot volgende week. Ciao, ciao.